Nee, maar we kunnen gewoon niet laten onderkomen, hè? Nee, dat zeker niet. Maar ik hou het straks willen doen. Gang eens een beetje uit de weg. Ja, ik ben niet steeds vandaag. Och joh, het is zaterdag. Dan heeft men ook zo wat vuil aan de kop. Jongen, 48 euro worden alleen bij de slechter vandaag. Maar als ze immer gaat goed op tafel wil hebben, is het leven duur. Zeg, weet ze dat ding bij de brood van Giel niks meer koud? Een Sean om mij zo te behandelen. Ik vind het interesseert me niet. En hij is ook veel duurder dan andere slechters. Waarvan zou de anders ook zo'n dure Mercedes rijden? En er wil er ook nog niet eens dat ze een kamer ongeverhuurd. De heeft ook nemens last van of toen wijnen woonde of niet. Oh, weet ze dan? Die van nu redden de nieuwe televisie. Oh ja? Ja, ik weet het heel zeker. En ze hebben ook iedere avond bezoek. Ik vroeg me af hoe die dat van doen. Zwaar veel verdient hij toch niet aan het spoor. Maar die vrekken toch ook van de show, dat weet ik iedereen. Wie weet dat goed, dat interesseert me niet. Iedereen moet zelf weten wat hij deed. Kwiekers. Hey. Ook eens vast. Moet de matten dan. Ja, er wordt me niet een direct met ingebroken, hè? Ja. Maar moest ik werkelijk af met de meeste trek hier in Oostbrink. Mensen dan noemen met... Zwaar, meneer Van der Wal. De trap is veerdig. Langs de kant van de buurvrouw om dit aan te huren. Dat vind ik fijn van, ik vind. Wat ben ik niet schuldig? Oh, ik zou me schamen door het veel te vragen. Maar alleen, als ze niet per se bij mij in de schuld staan, geef me met 10 euro, dan kent er niet meer zoveel zijn. Alsjeblieft. Nogmaals, hartelijk dank. Dank je. Het wordt eigenlijk een klein moeite. Als ik nog een schat kan doen voor, ik zeg het maar gerust. Doe het met alle plezier. De beste heel te goed bedankt, Fien. Fien bedoel ik. Oh, weer gaan verleggen ervan. Zeg, heb ze dan gehoord? Wat? Ze zal zelf nu worden goed moeten. Maar voor de hongerhuurder natuurlijk. Dat is toch niet meer als normaal. We moeten de godse naar meren zien, hoe maar iedereen denkt wat er wil. Fien, dat wordt toch ook wel niet nodig om er toch voor de huur op te zeggen? Mijn leven niet. Die geeft toch wel de meeste lasten van mij. Dat ze maar eens voelt dat ze zich ook in het reglement verdoten. En weet ze wat ik ook nog gehoord heb? Dit blijft waar ongerust. Man zou gar niet gesneuveld zijn in een of andere oorlog. Nee. Nee, en de koeper van mijn man zien de broer hij de oorlog met hem gedaan. Hij woonde met terug naar haar. Ja, dat kan ik ook begrijpen als ze zo'n beetje kunnen. Ik ken het me toch slag in. Ik vind aan de net winst en ze heeft hem ook wel pensioen. Ja, dat wil gar niks zeggen. Op vandaag kent ze niet eens meer geloven. Maar dat moet ze ook zelf maar weten. Staan ze hier, jongen, hebben ze aangezogen bieden naast. Hij zou nicotine in de woos gedaan hebben. Wat kent men zich toch in de lu vergissen? Ze vragen niet naar iemand anders als ze door mijn eigen buis gaan. Ik koop er nog niks meer. En als ik dicht word, ging ik me ook het vlees ergens aangescholen. Zeg me maar wat ik met moet nemen. Ja, hoor dan. Het is schandalig. Laat ik dat niet gevallen. Zeg het die maar eens goed. Maar wacht even tot ik onder ben. Want anders ben ik dadelijk te liggen. En ik wil niet verstukt worden. Houd ik en zeg ze er maar aan.
ga niet verstaan. Maar wie heb ik het nu? Gistermorgen, toen was Ja, weet je, gisteren naar u toe voelde ik me niet te goed. Neem me niet kwalijk. Het was niet zo bedoeld. Die, voor dich, dat ze niet meer kwaad op ik best. Oh, dank u meneer Van der Wals. Huubke. Ik dacht al bij mijn eigen. De meneer Van der Wals. Huub. Dat is een grauwe leer. Maar ik geloof dat dit de baard. Ja, dat op kiekers zo koud. Misschien moet je hem afscheren. Ja, zoals te menen. Ja, gewoon weer niet. Een man van 64 is vandaag toch nog niet oud. En het verlinker ambtenaar met pensioen kriegt toch nog wel het naar truiken met. Och, juffrouw. Zeg maar gewoon Roos. Roos, ik ben voorzitter van de Kniensfokvereniging. Vanavond hebben we onze jaarlijkse feestavond. En nu wil ik vragen of ze ook Roos komen. Ik heb eigenlijk een vriekaart over. Och meneer Van der Wals, dat liet me leuk. Ja, en we hebben nog een loterie. En Miss Chinchilla wordt uitgeroepen. En de hoofdprijs is een bootjas van Kniensvader. Misschien weet ik die wel. Ja. Dank u voor de kaart. Ken u er naar ook? Daar heb ik niks van gezegd. Dat weet ik niet. Ik ga in ieder geval. Ik heb lust. Pas als ik eraan denk. Och, fijn. Zeg, Roos, mag ik dich misschien nog het vragen? Zeker. Als voorzitter moet ik ook speechen, hè? Zou ze het eens willen lezen voor mij? Nou zeker, geef me hier. Goed, tot vanavond dan. Hè. En ik hou nog een goed plaatsje voor de vrije. Hè. Dat is fijn, dankjewel. Goed. Tot vanavond. En Roos, zet de muziek maar rustig het helder. Het stuurt niet echt dingen. Roos, dat is de muziek alweer zo hard stoom. Zet hem eens een beetje zacht, omdat we gewoon aan de andere denken. Maar Annie, wie heb ik het nu? Gisterochtend vond ik het nog zo leuk. Ja, ik waar maar hè door. U? Oh, maar dat hoort het ook, Ger. Ze daar wie? Ja, daar heb ik lekkere chocolaatjes gegeven. En ik mocht niet meer koud op hem zijn. En vanavond ga ik met de voet. Wat denkt zich van zo'n slokmoel? Oh, zo erg is het zo niet. Ik kan best goed met hem overweg. Met hem? Dat trekt toch in mijn gezicht wie een toet zo moes. Ik heb er anders leven aangekeken. Nu zeg ik niks meer. Men moet weten wie zijn mans nu aan moet pakken. Roos, kijk uit. Oud Buk hebben helhoos. Ach, over de gevaarlijkste ouder is dat toch al hè? Ja, maar iedere herfst heeft nog wel eens een keer een warme dag. Zie maar niet bang, ik weet me wel te weeren. Ja, dat geloof ik wel. Weet je wat, kindje? Ik heb een lekker tas koffie voor dich. En ik heb gisteren knapkoek gebakken. Oh, die is toch altijd zo lekker. Ik kom er zo aan. Ja, Nog is even een goed. speech van u blazen. En nou een gek. Oh, ik heb toch goed gezien, dan stak je dan weer los en naar boven ging. Ik heb toen niks anders te doen dan achter de gedienen zitten te loeren. Ik? Loeren? Dan moest eens weten hoeveel werk ik vandaag heb. Dan noem ik dich toch straf. Ik wil alleen maar zeggen dat Anne Matten niet op het portool moet kloppen. Dat geeft toch wat niet. Dat is ik wel, Fiet. Ik heb zelf gezien dat Anne de mattenboetes hoe zich doet geklopt. Oh, dat wordt zeker immers anders. Maar ik meende echt dat ze het wordt. Heb ze al gezien hoe het bij de drekbaar goed ziet? Dat de Ludo toch alles neergesmeten. Dan heb ze toch wat in anders te doen dan de rotsie op de ruwe. Maar
Waarom best ze weinig boven? Veel de longen huurder. Ze moeten zich aan het reglement houden. Jij zijn dons, hè? Nou, dan is ik wel weg die eerste brood smeren. Zeg Piet, Ja, zoals ze niet gewoon plezier kunnen doen. tuurlijk, zeg maar. Gaat je even! Je leven wat. Ga nou. Zeg het die maar eens gewoon. Oh, en nog het hier. Daar wilt geen vlees meer kopen bij die broodretter gezegd. Waarom? First deze met de handen druk. Omdat met de helft van de brood zijn gesprongen. Kom hier, dan maak ik dicht die vast. Nee, nu gaan we niet. Als toen niet onmiddellijk geest zal ik de brood moet vallen. Daar is meneer Stassen. Ja, Oh, verstel. Oh, is... Wat kan ik voor u doen? ik kom me verontschuldigen dat ik u onrecht heb aangedaan. Oh, wat? Ja, niet zo direct. Maar ik wou het toch maar op de straat willen zetten. Hier zit toch de hoesbaas? Ja, dat weet ik, maar het wordt toch niet uit te vangen. En daarvoor wil ik het goed maken. Kiezend. Oh, meneer Stassen, zijn die wel mee? Och, zeg maar, Giel, die zit er dicht. Eigenlijk zou ik er zo'n Annie moeten geven, hè? Roodje voor de boot zetten. Nee, die heb ik alles op dicht gekomen en dan zijn ze ook voor dicht. Het zijn wel schoon bloemen. Neem je de vrouw ook al die bloemen met? Mijn vrouw. Maar Scherens alles weer juffrouw. Roos aangaan. Juffrouw Roos, Scherens wist. Zeker niet getrouwd. Nee, oh, zie je het voor het kind? Als ik nu toch eens wist wie ik echt moest troosten. Och, dat zou ik best kennen. Wie dan? Ja, ik weet niet of je het erom geeft. Maar vanavond dat verjaarfeest. Van de kniekenpopvereniging. Hoe weet je dat van? Is toch in de gezet? Oh, ja, kijk hè. Kijk, en ik ben door de penningmeester. En ik ben door een vliegertje. Wilt ze dat? Zeker, heel gerne. Als ik er toch een plezier mee doe. Och, je maakt me hartstikke gelukkig. Maar nog even, ja. 750 euro in de maand is toch wel veel geld voor een jong meisje. Ja, ik ben de huur. 750 euro? Ja, die betaalt hier toch? Ja, die betaal ik. Ja, eigenlijk moet ik aangeven dat is afzetterie. Maar ja, dat is zo moeilijk in kamers te komen. En omdat ik hier, dat Gerrie blijft wonen, wil ik Gerrie een beetje helpen. Maar Giel, dat kan ik toch niet aannemen? Oh, ik weet toch wat het minimumloon is. Dat blijft toch niks meer over om van te leven. En daarvoor wil ik een beetje helpen. Zeg, en ook sinds je de pot hebt op de kamer, dan zei ze En ik weet toch niet, wordt dit allemaal aan het verdiend? Och, met deze jong meisje toch geen plezier. En je kunt het van de belasting aftrekken. Zou ik dan meteen gaan mogen vragen? Ja, zeker, zeg het maar. Kijk, wie Annie in de keuken had het doorgeregeld. Zou het dan een beetje kunnen bijwetten? Hier kent het toch van de belasting aftrekken. Ja, kijk, zou je dat lang zelf willen doen, maar ze heeft ook maar een klein pensioentje. En Geer kent het toch aftrekken. Ja, nee, maar... Wie ik al zorg, dat is een goede meisje. Zo'n goed was is toch niet te zeggen. Wat zou Annie verliezen als ze het hoort? Dank u voor de kaart. We gaan morgen terug meteen de keuken leeg maken. Oh, wil je terug? Ik ga snel de bloemen in het water zetten. Ja, doe dat maar Roos. En tot vanavond. Ik zal een fijn plaatsje voor de vlie houden. Dat is fijn, dank je Giel. Tot vanavond. Tot straks, Roos.
En Giel, Ja, vergeet niet de latex te kopen. nee, dat kan niet. Zuurdracht, dat was eigenlijk niet de bedoeling geweest. Maar ja, ze is het weer. Maar dat is zo. Adem, hey, kun je dit een beetje goed kijken? Sorry, de trapwervel bent wel heel erg smal. Dat is toen niet de kannibaal. Ja, dat klopt. Maar grap geluk. Ik ben sinds vandaag een vegetarische kannibaal. Hè? Ik eet alleen nog maar de groenteman op. Wat heb je hier eigenlijk te zoeken? Zeuken? Ik hoef niks meer te zeuken. Ik heb het al gevonden en ik ben hartstikke gelukkig. Hé, daar kan nog wel iets anders gelukkig. Zie, dit is mijn nieuws. Ja, maar dat geeft niet. Want mijn geluk, dat woont hier in dit huis. Maar dat snapt een van u blijft niet toch. Zeg wat dunstig, zeg. Ik ben in uw beste jaren. Ik hoort weer. Wollen, dat bedoelt mijn stomach. U hebt me nog helemaal netjes af wat ze te zoeken hebt. Oh niet. Oh nee, daar trap ik niet in. Ik ken je nu juist. En als tu niet maakt dat ze wegkomt, dan bel ik de politie. Verstanden? Hé, wacht eens even. Ik weet wat stichide is. Doe klauwt je de broodjes. Waar klauw ik hier? De broodjes. Zeg, ik mocht misschien een arme hoofd zijn, maar broodjes klauwen doe ik niet. En voor de rest ook niks. Ik woon niet bij een Huub. We hebben het niet nodig om te klauwen of broodjes te klauwen. Wie van de wal? Die u? Ja, Nu breekt mich toch dat hier moet zijn kikkerijn maar weer zin in. Jij is ambtenaar, dan zou ik toch moeten weten dat het verboden is. ja, dat weet er ook. Maar ik gewoon hem wel, hè. Dat zullen we hier nog wel eens zien. Die doe ik waar ik te maken. Doe ik best. Dag Frans. Dag Roos. Och, wat een schoon bloemen. Nu heeft ze Annie, het is ze... Ik ben ook gelukkig. Ik heb een baan. Oh, maar dat is geweldig. Hoe dat dan? Houd ik vast. Wie de grote garage lumpers. Bios. Ja, Wie mijn pap. ja, wie vindt ze dat? Wat is ze daar dan doen? Daar werk ik, eerste monteur. Ik meende dat ze keurmeester was. Wieso? Wie ze gisteren tijdens de film zo mijn hang aan het kijken was. Had ze dat dan toch gemerkt? Ja, ik heb ze extra zo neergelegd dat ze zo goed kon pakken. Maar de volgende keer niet meer zo hard kniepen. Ik wilde het vanochtend nog. Oh, dat spit me wel heel erg. Ik hou het maar wilde gek. Maar die geest dus bij mijn pap werken. Ja, dan kan ik de schoonpa beter leren kennen. Nou, Franske, je hebt weer een vaart, hè? Ja, ik moet wel. Op mijn leeftijd heb ze geen tijd meer te verlezen. Trouwens, als ik me dik zo bekijk, dan ben ik ook de jongste niet meer. Wat zijn ze daar? Nou, die stik voor de gek. Nee, maar even geen angst. Ik heb 2 kaarten voor het jaarfeest van... Van de kinderpopvereniging. Van Wijn Sticht. Dat was eens weten. Maar, zeg, heb ze zin mee te gaan? Met een onktes voorzetten. Dan weet ik dat ik die kaarten gekocht heb. Dan zag ik al tegen me. Frans jong, dat is niks voor dich. Nee, dat kan ik me voorstellen. Wieso? Niks, laat maar. Dank voor de uitnodiging, maar nee, bedankt. Niet? Maar, waarvoor niet? Ik heb al een afspraak. Eigenlijk gewoon kennen en denken. Een van lumpers. Die jij natuurlijk niet als een fies. Het is niet chic en deftig genoeg. Een van lumpers, dat is wat ze zelf wilt. En Dobby, ik ga al naar het kniesbal. Met de voorzitter, rest fatsoenlijk.
Wie? Wat? Die en ook was een vriendelijk om me goed te nodigen. Medenhang, de tover wilde niet dat ik... Tover wil ze me niet op dat pferd hebben, hè? Ja. Ze kregen gewoon een kaart voor Giel Stas, de hoesbaas. Oh, dat is me toch ook? Ja. Ik zou wel het type zijn van oudermanslui. En nu? Oh, meneer Wilson, nu. Ik wil helemaal niks. Tuurlijk wil ik met dich gaan. Niet te geloven. Maar die 2 kaarten die komen gewoon nog goed van pas. Ja, wieso? Ene Fien Raamaker. En de andere voor Annie. Ik wil de gezichten van die 2 heren zien wanneer die 2 dames zich neven en gaan zitten. Dat hebben ze niet goed bedacht. Ja. En eens kijken of die een tjuntje leger gaan fluiten. En, zo wil ze het mee. Ja. Maar waar op tijd? Ik wil de entree van die 2 dames zien. Afgesproken. Ik klop als ik fertig ben. Ik ga gewoon even bij de hond kijken of ik nog ga te eten kan krijgen. Ik ga gewoon nog weer een peer. Dag, tot straks. Oh, straks. Oh, en Frans? Ja. Bedankt, hè. Oh, wat een meisje. Fleur van Minoir. Oh. Oh, wie geht dat aflopen niet? Wie verkeerd? Nou, maar hoe is de gebaard gebleven? Ja, dat heb ik me afgeschoren. Hoeft je toch niet ouder te maken als men al is? Maar je zit er zeker ook geen 20 meer. Nee, maar ook geen oude open. Wat stelt 65 €, op de dag van vandaag? Nu komen we in een stangen is er te gapen, joh. Die houden je gekker. Roos, koffie is klaar. Maar Annie, u hebt gedoe spreken van Sinterklaas. Ach ja, zo'n oude man alleen kan toch niet bakken. Och, je ziet toch niet iedereen. Ja, maar voor die is het niet een oude grauwe leer. Blaffende heng bieten niet. Maar heb je geen angst, we moeten morgen vroeg de keuken gaan leegmaken. Het is schilderke. Beken? Het is schilder en Giel betaald. Roos, dat geloof je toch zeker zelf niet, hè? Eerlijk krijgt de hond van Nederlandse jong katjes. En het is zelf beloofd. Je hebt ze dat toen al gespeeld. Veel vrouwen hebben van het leven heerlijk gat gekregen. Wat manslui kietelt. En dan moet er gewoon af en toe een proef van maken. Roos, dat stassen, dat is een rokkenjeger. Ach, daar ben ik wel weg met. Als hij een vrommes van wie daar afziet, hè, krijgt hij al jeuk. Oh, dat zeurt toch met rust. Wat denk je wel niet van mij? Maar, nog, voordat je het vergeet, dit moet ik je nog geven. Staat? Dat is een vriendschap voor het jaarfeest van de kinderpopvereniging. Het Huub voor euch af te geven. Huub van den Haven? Ja, en daar had een showplaatsje voor ik vriend. Moet je toch met die kind erdoor? Nee, daar ga ik niet naartoe. Oh, voor nee, dat kind we toch niet maken. En dan ben je dus een vriend daar. Ja, dat klopt. Ja. Nee, niks. Dat is niks van niks. Gewoon. Nee. Het is ook Dobby's, het is morgen ook zonnig, hoef ook niet te gezetten rond te brengen. Ik ken het gewoon. Ja, daar hebben ze allemaal maar gelijk in, maar ik ga toch niet meer zeggen. Ja, maar het kind Huub toch niet voor de kop stoten. Dat wil natuurlijk vrijmiddag sluiten en ik ga ook. Roos. Je hebt toch gar niks om aan te doen als een feest. Dan kunnen we samen nog kijken. En met de kapper ben ik ook niet geweest. Dan belt je eerst naar de kapper en ik ga dan samen naar de kleine.
Nee, Roos, dat is niks voor mij. Ik ben al zeker 10 jaar niet meer oud geweest. Dan wordt het hoog tijd dat je de schakel inhalen. Doe ik het maar alleen voor dich. Zeker alleen voor mij. Zeg, wat zal ik toch aandoen? Kom, dan bespreken we weer een tas koffie. Dat kan ik heb gemaakt, lekker. Jongen, dat is niet verget. En de schilken. En dan moet ik even het knietbal. Alles op één dag. Ik maar vast aan. Ik kon even de telefoon halen. Kijk hoe Kuub. Ja, wat is? Kom eens kijken, Sinterklaas is geweest. Wat is dat nou weer? Nou, dan kom ik op de deur. Dat moet Gert van Fien zijn. Ja, weet ze, die is immers al bezorgd over mij. Kom in. Nou, kom. Aan de kant, personeel. Oh, mevrouw Goeses. Goeses. Waases. Aan. Daar woont mevrouw Waases. Ja. Zit hier van de politie? Nee, het leger is heils. Oh, van het leger des heils. Wat geweldig dat Gerig ook het aandruk van een alleenstaande vrouw. Kom, ik ga haar nu kleier brengen. Die koosje was gebroken, maar verdiend heeft ze het niet. De vorige week stond een step door uit te kloppen op een balkon. Alle rotzooi vloog in mij naar binnen. Mevrouw. Zeg maar, Fien. Fien, ik heb de gelijk gevraagd hoe mevrouw Goeses woont. En bier niks. De rest van die verhalen interesseren me allemaal niet. Daar is de trap. Nou ja, zeg. Ik wou ook alleen maar zeggen. Bot de boer. Och, meneer Lippens. Het liep wel of ze royal best om me te zien. Ja, heb ik nu eigenlijk niet goed gedaan? Watch, doe weet best waarom dat ik hier ben. Ik zou het echt niet weten. Oh nee? Dan zal ik je dat even vertellen als Nee, dat geeft niet. De keuken steekt bij mij gans op de kop en ik krijg de schilder. Waar is Roos? Roos, uw dochter is weg. Nu houd ik niet van de domme, de wens best dat die 4 dagen geleden vertrokken is. Is Roos weg? Ze is toch zeker niet ontvoerd, hè? Ja, door die. Ze hebben me verteld dat ze hier bedenken. Nee? Anne, u hebt ze altijd al voor haar opgenomen. Maar dit keer ga je ze te wie. Ik vraag het nu voor de laatste keer. Als die baan nog leven is, vertelt ze wie. Nu hoe ze is. Hier ben ik. Aha. Doe best een slagen, begrepen? Ja, dat is duidelijk, ja. En doe deze spullen pakken en de geest met. Dat heb je gemist, dat doe ik niet. Annie, kom maar naar binnen. Ik regel het al. Kom goed. Zo, dus toen weigert ze ermee te gaan. Zo weet je wat gehoord. Maar waarom nou aan? Wij wilden er nog hier in zijn huurkazerne wonen. Oh, is het er opgevallen? Heb je het dan niet te druk voor? Mijn dochter in een huurkazerne. Ja, en wel in een gans klein opslagkamertje. Maar hier wonen tenminste echte lui. Lui met een hart in het lief. En was het tenminste met kaskallen. Doe vergeet zeker dat ze als mijn dochter ook verplichtingen heeft. Heur. Heb je wel eens gedacht aan je verplichtingen tegenover uw dochter? Ik heb mijn ouders nooit leren kennen. Als klein kind duwde ik ermee in een pensionaat. En in de vakantie moest ik me stil houden voor de televisie. En dan kan Geer tegen mij over verplichtingen. Roos, zo erg wordt het niet. Kijk, ik wil ook echt niet zo tegen u kallen. Maar ik zie gewoon geen andere manier wie ik tot ik door kan dringen. Ik heb gewoon een hekel aan het leven. Vroeger wordt het fijn. Toen wil ik een klein garage nog heen. Man kookte en poetste nog zelf. En Geer stond nog zelf in de garage. Dan kom ik er s'avonds terug
En dan pakte ik er mijn favoriete boek. En dan begon ze met voorlezen. En je vindt gewoon een mogelijkheid in slaap. Jekker mens moeten zijn leven offers brengen om het te bereiken. Ja, maar er zijn grenzen. Dus de geest niet met? Als er niks verandert, nee. Goed, du bent meerderjarig en denkt te weten wat ze wil. Maar, vergeet niet, zolang het sticht niet thuis woont, draait papa de geldkrant toe. Oh, maar daar heb ik al aan gedacht. Gelukkig ben ik gezond. 2 hengel met te werken. En wat zou ze dan gemeente gaan doen? Kantoren poetsen. Ja, als het moet, waarom niet? Goed, denk dan om ons goede van om. Ik kom geen tweede keer meer terug. Mijn deur zit voor de open, maar dit zeg ik tegen, wacht niet te lang, want dan kent het wel eens te laat. Oudig. Roze, zou ze toch niet liever Nee, gaan? nee Annie. Ik blijf gewoon hier. Gine, is er zo nog de koffie koud geworden? Neem ik niet kwalijk. Is meneer Van der Walhof toe? Zeker, Fien, ik ben het. Ja, maar kinder. Ik zie het. Heb ze dat juist gehoord bij aan? Wat? Hier neven. Haar ongehuurder is een meidje. Ik geloof nog erg jong, maar precies weinig niet. Die hebben flink woord gehad. Joh, hoe hebben we dat dan? Hè? Ik heb niet alles verstanden, maar ik weet wel dat ze een kindje heeft. Ze zag tegen hem. Toen heeft ze als vader ook verplichtingen. Maar de heeft zich nooit van die dochter aangetrokken. 1 en 1 is 2. Dat heb ik nog niet op te leren. Oh, hoe zie ik het pas goed? De hupste bada. Nee, niet waar. Zeg wat ik denk. Hij zag uit wie een of andere rieke stinker. En zij zal wel zien secretaresse zijn geweest. Ja, dan Christus wagen. En daar woont men dan met in hetzelfde huis. Geloof me, Jup. Dit huis kreeg nog een slechte naam als het zo voor je. Fien, ik ken het toch slecht gelogen. Ik vind juffrouw Roos een heel net meisje. We zullen nog wel eens zien. Je kent dat vrolijk. Vond ze de baard niet meer schoon? Of waarom heeft ze dat afgeschoren? Nee, Er steekt die veel schwaner zwaar. Maar nu moet ik eens naar onder aan mijn buurvrouw gaan vragen. Waar der man wordt. Die weet alles wat die in ons gebeurt. Fien, neem die even zo'n tijger met. Mijn tijger? Ja, dat is niet voor de deur in neer. Je zal eens met een knap gooien. Wacht. Hans, jij bent even een tijger van Fien. Frans, wat is dat dan voor een Frans? Och, dat is mijn neef, dat blijft logeren. Och, wat leuk, dan ben ze niet zo alleen. Heb ze plaats voor hem? Ik heb de opslagkamer vrijgemaakt voor hem. Oh, daar slaapt Ja. Dan, hier Fien, alsjeblieft. En nogmaals bedanken. Dat was lekker, zeg ik tegen. niks te danken, ik heb het jij gedaan voor. Goed, dag. Dat is toch de tijger van ons? Aha! Die geeft hem te eten. Wat moet hij vandaag? Giel, dit moet ik zus eens hebben. Dat is me toch een appetitje. Wat is er nu alweer? Weet ze dat de ongehuurde van Anne jong meisje is? Ja, dat weet ik. En weet ze dat Huub ook een ongehuurde heeft? Weet ik ook. En weet ze dat die 2 moer en moer slapen? Goh, echt? Volgens mij zit er wel een moer tussen. Als toen de politie niet was, doe ik. Doe deze niks, verstaan? Ik vraag me überhaupt af wat ze alweer boven te zoeken hebben. Volgens mij gewoon zo een etage lager. Mag ik misschien aan haar een tijger teruggeven? Doe best wel dik zie boven de laatste 10. Hoeveel?
Ik word kijken hoe doorgeregend heeft. Ik ben niet de hoesbaas. Het regent toch gar niet? Ja, maar kan je gewoon een beetje beginnen. Zijn de pannen al gemaakt? Oh, hoe is die broek zo vies van? Van die verdomde vrouw geriet, dan springt ik dadelijk nog de laatste knoop van de broek af. Oh, Zit je anders af? Dag mevrouw, Fien. Och, zit hier de huurster van aan? heb je goed geraaien? Dan heeft Anne wel gelukt dat ze zo net meidje in de hoes zit. Moet ik haar zelf hebben? Nee, dat is niet met. Ik wil alleen de taille afgeven van u. Ik moest Anne bedanken. Wat is het toch een geweldige vrouw, hè? Zelf niks hebben en toch immer gaat kennen missen van de anderen. Ja, dat kan gelijk in. Ja, hè. Maar juffrouw, wat wordt dat eigenlijk voor een herde hier? Ja. Dat waren een recherche. Van de recherche? Eens heeft hij de politie gebeld. Omdat eens hem bemoeid houdt en dingen hij gezegd die gaat goed niet waar worden. Ja, maar we deden nu zwak. Ik heb gehoord dat ze voor dat moet 3 tot 4 jaar straf gaat krijgen. 3 tot 4 jaar? Neem ik niet kwalijk, juffrouw. Maar ik voel me in ene keer erg misselijk. Ik ga me een uurtje leggen. Ik heb de laatste tijd toch zwaar veel last van migraine. Tot een andere keer. Fien. Ja? Fien nou vergeten. Dat moest ik u nog hebben van Giel Stassen. Wat is dat? Dat is een vriendkaart voor het jaargeld van de kinderpoppenvereniging. Omdat je altijd zo bezorgd bent voor de lui hier in huis. En er wil een plaatsvulling voor je gezegd. Och, eerlijk. Dat vind ik nu zwaar van. Dan koos ik eigenlijk best het zeer gewoon. Veel plezier, Fien. Dat had ik niet gedacht van Giel. Maar ik heb al lang gemerkt dat er een huisje op me gaat. Tja, ik mocht er ook best zien. Hij komt uit een goede familie, zijn broer is een goede slechter. Maar die angerzaak met de recherche en zo, dat zit me niet lekker. Maar goed dat ik daar niks mee te maken heb.